Duitsland. Alle mensen gaan spelen, ons kom al vandaan. Ja. Ik was blij dat het niet skis loopt. Kijk uit Zwitserse bergen. Stadig ging hoor. Hij is stadig. Kijk je de afgrond, Jelle? Kom het zonnetje uit. Denk je de mensen in de sightseeing is zo? Van de Blijda. Hoi, en ja, brachtjes. Blijda af.